Dit is ons land. In de seizoenen, door de tijd. Als je echt wilt weten hoe ons leven voortdurend verandert. Soms alledaags, soms heel bijzonder. Dan kijk je vanuit een spectaculair perspectief. In deze aflevering bloei. Wat zijn de grenzen aan de groei? ...17 miljoen mensen op een klein stukje aarde. Dit is Nederland van boven. In tijden van bloei lijkt alles mooi. Ruikt het net even anders, ziet het leven er rooskleuriger uit. Het gevoel dat alles mogelijk is. Maar in hoogtijdagen kunnen we soms ook de realiteit uit het oog verliezen. Nieuwe kolencentrales. Verticale steden. Appartementen met panoramisch uitzicht. We geven geld uit als water. Maar in tijden van crisis merken we pas of we te ver zijn doorgeschoten of niet. In Nederland van boven hard werken om later te kunnen oogsten. Maar kunnen we een balans vinden tussen groei en overdaad? We zijn vermaard vanwege onze bloemen. Maar misschien nog meer vanwege onze handelsgeest. ...60% van de totale wereldhandel in bloemen gaat via Nederland. Bloemen vanuit de hele wereld onderweg naar ons land. Sint-Janskruid verlaat de haven van Guayaquil, Ecuador. Twee weken later vertrekt een vrachtwagen vol rozen richting het vliegveld van Nairobi, Kenia. Ondertussen gaat er vanuit Italië een lading Aralia's via een omweg naar het noorden. Om de douane te omzeilen neemt hij niet de kortste route via Zwitserland.
De bloemen uit Ecuador gaan verder over de weg richting Aalsmeer. De rozen uit Kenia gaan ook naar de veiling. De vrachtwagen met Italiaanse aralia's pikt nog wat extra bloemen op in het Westland om vervolgens aan te komen op de veiling in Rijnsburg. Germini's uit Moerkapelle en Santini's uit Poederooien via de veiling in Naaldwijk naar Rijnsburg. Hier worden de bloemen samengebonden om weer verder op transport te gaan naar Duitsland. Om in Rijn verkocht te worden als Hollands boeket. De strontrace. Een wedstrijd met oude vrachtschepen. Zonder motor, alleen wind en mankracht. Tot halverwege de vorige eeuw ging ieder voorjaar koeienmest uit de Friese stallen op transport naar de arme zandgronden in de Bollenstreek. Een tocht over het IJsselmeer en de Ringvaart, die vanwege de gistende en half vloeibare lading niet van gevaar was ontbloot. Oké jongens, hij mag voorlos. Jongens, heel rustig wegdrukken, niet te hard. Rustig drukken, anders gaan we te veel opzij. Met de komst van kunstmest verdween het strontvaren. Oké, mag wel ietsje harder jongens. Toch vindt nog ieder jaar de strontrace plaats. Zonder mest, maar puur om de zeilschepen en de vaardigheden die benodigd zijn voor het varen daarmee, voor het nageslacht te behouden. Van Workum naar Warmond en weer terug. Gaat dit goed? Ja, ja. Wat op je vingers, hè? 1 centimeter! Aan boord waren de schipper, zijn vrouw, hun kinderen en de knecht. Stel je voor, de hele tocht zit je op een schip dat echt tot de rand toe vol zit met koeienstront. De stank alleen al snoert je de adem. En als er dan geen wind is of hij komt uit de verkeerde richting, dan moet er worden geboomd. Met lange stokken zwoegt dan de hele familie. Tergend langzaam gaat dat met je neus nog bovenop die gistende koeienstront. En dat soms wel 40 kilometer aan één stuk.
hard werken om uiteindelijk te kunnen oogsten. Het nieuwe station van Rotterdam. 9 jaar werk. De oversteek bij Nijmegen. 2,5 jaar werk voor 2100 man. Met een Amerikaans bouwpakket kun je in je eentje ook veel bereiken. Zo gaat hij vast. En zo gaat hij los. 3 jaar is Hans druk in de weer geweest met boutjes, moeren, stangen en dragers. Maar dan heeft hij ook iets. Zijn eigen vliegtuig. Vandaag gaat hij er voor het eerst mee de lucht in. Een jongensdroom die in vervulling gaat. Als het opstijgen lukt, tenminste. En ik zie nog die vrachtwagen de straat in rijden met een grote grijze container erop. Die ik zelf in Amerika had zien inladen. Daar heb ik de foto's nog van met een vent met een brede grijs in de lens kijkend van het komt eraan. En 6 weken later was hij er ook echt. Onvoorstelbaar. Dan heb je een hele garage met rommel. En 2 zulke dikke manuals. En dan mag je aan de slag. En dat is nu dus ruim 3 jaar geleden. Mijn vrouw heet Bernadette. Eigenlijk vindt ze vliegen griezelig. Want ik breng natuurlijk ook de verhalen mee naar huis van de dingen die maar net goed gingen. Of de dingen die vooral spannend waren of anderszins. Maar ze gunt me een passie. En dit is ook wie ik ben. En omdat ze van me houdt, is dit... weet ze dat dit ook is wat mij gelukkig maakt. Ze wilden allemaal dolgraag mee, maar ik wou het niet hebben. Want ik ben van mezelf al een opgewonden standje. En als er dan ook nog mensen om je heen staan die van je houden... en die bij elke hik in de motor zeggen van... oh, zou je dat nou wel doen en zou het nou wel goed gaan? Dus die mogen bij de tweede vlucht mee. Nu even niet. Nu ben je nog in de wolken. Alles ziet er rooskleurig uit. Toch strandt 1 op de 3 huwelijken voortijdig. Schepen wachtend op een vracht. Het is crisis.
In de hoogtijdagen rolde hier in Vlissingen het ene schip na het andere van de band. Maar in de vorige grote crisis, in de jaren 70, werd de werf steeds vaker getroffen door onrust en stakingen. De werf ligt er nu verlaten bij. Op 1 loods na zijn de gebouwen gesloopt. Een groot stuk niemandsland in het hart van Vlissingen. Ik dank u Limburg. Een paar 100 meter verderop staat nu de nieuwe werf weer volop in bedrijf. Wat goed was voor de werf, was goed voor Vlissingen. Op het hoogtepunt werkten er meer dan 4500 mensen bij de Koninklijke Maatschappij de Schelde. Maar in de jaren 80 raakte de hele Nederlandse scheepsbouw in een diep dal. Talrijke werven gingen dicht. Maar we toonden veerkracht en vonden nieuwe markten, zoals die van de superjachten. Dag van vandaag behoort Nederland tot de absolute wereldtop in het bouwen van dit soort prestigieuze schepen. De economie kent golfbewegingen. Het ene moment kan het niet op, het volgende moment is het diepe crisis. Door de huidige recessie zijn er steeds minder schepen nodig. Sommige werven hebben nog werk, andere niet meer. Dit zijn de kilo's, hè? Dit zijn de kilo's. Theo verdiende zijn geld met schroot van particulieren. Daar kwam de klad in. Als rashandelaar besloot hij daarom het roer om te gooien. Hij werd botensloper. Wij verdienen aan de crisis. Er worden heel veel boten op dit moment worden er aangeboden. Door banken, door verzekeringsmaatschappijen. Door eigenaren die het niet meer zien zitten, daar geen vracht meer voor is. Dus het is heel veel materiaal wat stil komt te liggen. En daar varen wij weer in principe weer wel bij. Het is aan de ene kant niet leuk, aan de andere kant hebben wij er een goede boterham aan. Ja? Is goed, doen we. Afgesproken.
Soms kunnen we de conjunctuur de schuld geven. Soms worden de zaken te rooskleurig ingeschat. Tijdens de internetzeepbel in 2000 dachten we dat de bomen voor altijd tot in de hemel zouden groeien. Niet zo lang geleden kon bij wijze van spreken iedereen een huis kopen. Of zelfs een tweede. Op keurig aangelegde parken voor ieder wat wils. Maar nu komen we erachter dat er misschien wel iets te veel is gebouwd. Nergens zoveel vakantiehuisjes als in Nederland. De grootste vakantieparkdichtheid ter wereld. Zonder water geen bloei. Iedere sloot in ons land een levensader voor boeren en telers. Maar 1 of 2 centimeter te veel water en de bollen rotten weg. Hey Robert, vraag je. De pijlen van de Zwetterpolder en de Mottigerpolder. De Zwetterpolder die staat nu op -80. Ja. De Mottigerpolder die staat op -85. Ja, best, oké. Martin is de man die dagelijks in de Bollenstreek miljoenen bloemen precies genoeg water geeft. Ik ga nu naar de -78 hier. Hij staat op -76 en ik zet laat hem even 2 centimeter zakken. En zeker met dat je morgen toch wat regen krijgt. Ja, het vraagt wel op precisie. Puur voor de groei, hè, voor de wortels. Te nat is niet goed voor de bollen, dan sterven ze af. En te droog is ook niet goed voor de bollen. Die drooglegging uit tussen een gewas en het water, dat vraagt wel toch wel wat nauwkeurigheid.
Jarenlang stond alles in het teken van groei, zonder dat er werd nagedacht over de consequenties voor onze omgeving. Nu kijken we anders naar fossiele brandstoffen. We moeten op zoek naar nieuwe bronnen. Eens per jaar moet de rioolzuivering zelf schoongemaakt worden. Tja, iemand moet het doen. Werd de stront van koeien vroeger gebruikt om de bloembollen mee te bemesten, tegenwoordig worden onze eigen uitwerpselen omgevormd tot aardgas. Afvalwater bevat 7 keer zoveel energie als het kost om het te zuiveren. Afval wordt energie. Langzamerhand beginnen we te beseffen dat er overal energie in zit. Dit zijn 12 afval-energiecentrales. Vuilniswagens onderweg met bedrijfsafval. Maar omdat dit niet genoeg is, moet daar ook nog ons vuilnis bij. 8 vuilniswagens krioelend door het centrum van Den Haag. In deze nieuwbouwwijk met rechte wegen zijn maar 4 wagens nodig om het vuilnis zo snel mogelijk op te halen. Om de centrale in Rozenburg continu te laten draaien. Maar om iedere dag energie te kunnen leveren aan huishoudens, is ons afval alleen niet genoeg. Daarom wordt afval uit Engeland gehaald om de hongerige monden van de verbrandingsovens te voeden. Energie uit afval. Een voorzichtige stap in de richting van een nieuwe balans. Nog geen 5% duurzame energie. Maar dat wordt in de toekomst meer. Energie uit zon en wind. Biomassa uit mest en hout. Voor ieder gebruikt onderdeel een nieuwe bestemming. Een afgedankte spoorrails wordt natuurpad.
Bloei zonder vervuiling of overdaad. In evenwicht met de natuur. Thank you for watching this video. I really hope you liked it. If so, you can watch the next episode right here. Or check out one of the other great travel series on this channel. And don't forget to subscribe to get an update on our new series.